Welcome to the conferencing system. Please enter the security pin for this conference now. I'll connect you to your conference now. 5 countries, the Netherlands, Australia, Belgium, Malaysia and Ukraine, form part of the JIT, the Joint Investigation Team. The JIT facilitates the investigation, but still this remains complex, because you must comply with all legal standards, which differ per country. In Australia we have a standard. We will video and audio record our interviews with our witnesses and our persons of interest. And at the end of that interview we produce a full written record. That's not the standard that's applied here in the Netherlands. That's not required by law. But it is a standard that we've adopted in the JIT. Daar wordt heel concreet bekeken hoe gaan we dat doen. Op welke manier is het wettelijk in jullie land? Op welke manier kan er gewerkt worden met bijvoorbeeld het afluisteren van telefoons, het gebruiken van informanten. Er is een heleboel dat toch in de landen zo verschillend is dat je dat eerst moet aftoetsen voor bijvoorbeeld Oekraïne op een bepaald punt een heel mooi onderzoek voert en dan Nederland achteraf zou moeten zeggen, goh, maar op die manier kunnen wij dat niet gebruiken. The JIT has an approach that we will investigate to the highest standard, and we will adopt the processes and practices of the highest standard of the countries affected. Everything we do and contribute to the JIT, even from our common law standard, will be sufficient for the Dutch system, and vice versa. Everything that the Dutch are doing and the Ukrainians are doing and the Malaysians and the Belgians are doing for the JIT will be admissible for Australia's purposes. Eigenlijk voer je als OM in je eigen land het onderzoek zoals je het zou voeren mocht het een zuiver Nederlands of Australisch of Belgisch onderzoek zijn. Het verschil zit er maar in dat als je onderzoeksdaden in het andere land moet uitvoeren, dat je niet die hele omslachtige procedure van telkens een nieuw rechtshulpverzoek op te stellen, dat is best een lijvig document, dat je dan moet laten vertalen, opsturen, die stukken die dan in het andere land worden verzameld, worden jou overgemaakt. Dat duurt allemaal heel erg lang en brengt ook heel erg veel vertaal en andere problemen met zich mee. En het eigene aan een JIT is dat je erin werkt zoals je zou werken met een lid van een OM van bijvoorbeeld een andere grote stad. Heel de procedures blijven wel wat ze zijn, maar de manier waarop de informatie uitgewisseld wordt is gewoon vlot, van OM naar OM. And there is an overwhelming amount of information. There's a large receptacle of information that's already been collected. Many video files, many photographs, many interviews and witness statements, many telephone intercepts, lots of intelligence. It's a very big repository of information which takes time to meticulously scour and look for the clues that are going to lead us to the right solution to the problem that we have. Elke maandagmorgen ging iedereen naar zijn eigen videoconferentielokaal en dan kan je veel makkelijker met z'n allen meteen een bepaald punt oppikken en afspraken maken. En ik denk dat die eerste weken echt wel cruciaal geweest is om, zoals het op poten staat, het fundament is toen gelegd en dat maakt het gebouw ook stevig. De intensiteit waarmee het onderzoek eigenlijk verder blijft lopen maakt ook dat dat echt nog noodzakelijk is. Today typically we will talk, as we do most weeks, about what is the latest information in the investigation, where are we at with the tasks that have been assigned to different countries, and we will also talk about strategy and the investigation direction. So where should we go, how should we be doing certain tasks, is there any better way of doing things, should we be looking at a different direction, have we been broad enough in our investigation, have we investigated matters fully to the satisfaction of the court systems. Those types of matters. We gaan om de 2-3 maanden gaan we ook echt rond de tafel zitten, 2-3 dagen. En dan bespreken we het nog meer in detail en dan maken we overzicht en echt een onderzoeksstrategie elke keer opnieuw bijstellen. So this is a very complex investigation. It's the most complex matter that I've had to run as an investigator in more than 20 years of policing. It is complex for a whole range of reasons, but a way of breaking down the complexity and making sure that everyone works together is to form a formal agreement like a JIT. And I think the JIT process is a very good way of bringing everyone together who has involvement in the investigation, making sure that we're all investigating and putting our effort towards the investigation in the same way, so in accordance with the strategy of the JIT,
and making sure that all the information that we collect is coming back to one central repository and that it is being applied to the file, so at the end of the day that we can achieve an outcome in this matter. Wij zouden zeggen, dit is een expertise over het wapen. En de belangrijkste andere hypothese die geopperd werd, die gaan we wel weerleggen. Daarin gaan de Nederlandse collega's, en dat is zeker ook de insteek van Australië, gaat er toch meer aandacht en energie ook gestoken worden in het ontkrachten van alternatieve scenario's. Daar kruipt heel erg veel tijd en heel erg veel moeite in, maar dan is het daarna, als je voor de rechtbank staat, wel makkelijker.